Hallo, welkom bij Kijk TV. Elke donderdag vertrekt er een toeristentreintje vanaf de VVV in Breskens naar het oostelijke natuurgebied. Wij vroegen ons af of dat veel volk aantrekt. Hoe zijn jullie opgekomen om een toeristentreintje te houden? Het was zo dat mensen hier wel zelfstandig, als gezin, konden wandelen of fietsen of iets bezoeken. Maar daar werd niks in groepen georganiseerd. En toen zijn we er 4 jaar geleden opgekomen om met het treintje, wat van een particulier is, om dat te huren. En vanuit het VVV startende een tocht te maken naar het natuurgebied wat hier oostelijk van het dorp ligt en bij de meeste mensen uit de regio en de toeristen niet zo bekend is, omdat de toeristen meestal westelijk van het dorp zitten. Vandaar zijn we dat gestart en altijd op donderdag en aangepast aan app. Is er veel animo voor? Ja, ontzettend. Ja. Nu is het nog voor in het seizoen, nog niet heel Nederland heeft vakantie, maar het wordt alleen maar drukker en het is altijd vol. Mijn naam is Jaap Wolfert. Ik ben hier in de functie van chauffeur van deze trein, van de Crea Trent Express. De trein die huurt de VVV, waar we nu momenteel dus voor rijden, van dit bedrijf. Dat is de familie De Koeier, die wonen een retrangement Sluis in die konterij. Bij de mensen beter bekend als de voormalige droogbloemzolder. Die is een paar jaar terug in zijn totaliteit afgebrand. En die zijn nu onder deze naam verder gegaan. En daar huren ze dus in dit geval van de VVV die trein van. En wij rijden daar dus mee met toeristen voor de VVV en ook voor het Visserijmuseum. Doen jullie dit vrijwillig? Dat is vrijwilligerswerk, ja. En heeft het nog steeds naar uw zin? Het is leuk werk om te doen, want het zijn dus steeds andere mensen. En ook veel kinderen gaan ermee, zeker met deze buitenrit. En dat is altijd dankbaar werk om te doen. Hoe bent u terecht geraakt als gids bij de toeristentreintje? Nou, het toeristentreintje is eigenlijk ontstaan nadat er gevraagd werd naar een excursie voor de Week van de Zee. En toen heb ik gezegd van nummer 1 Hoofdplaat, dat is eigenlijk een heel leuk gebied. Heel veel, zijn nog weinig excursies, dus daar ben ik toen aan de gang gegaan. En het Zeeuwse landschap heeft het ook opgenomen. En zijn er meer gidsen die ook samen met mij dat doen. Wat vond u vandaag van het toeristentreintje? Geweldig, heel erg leuk. Voor jong en oud, een goede gids. Geweldig leuk. Eerst Bresjes rond te kijken, dan naar het natuurgebied. Prachtige strandwandeling. Echt, alles. De vogels, geweldig veel vogels. De zeehondjes hebben we gezien. En puur natuur. En hoe vind jij het hier vandaag? Mooi. Ja? Wat vind je er mooi aan? Om te zien hoe het dood is. Zijn jullie op vakantie? Ja, Waar zitten jullie op vakantie? in Breskens. En hoe komen jullie erop om mee te gaan rijden met het toeristentreintje? Mijn opa heeft ons ingeschreven. Ja? Ja. En hoe bevalt het je tot nu toe? Heel leuk. Ja? Ja. En wat vind je heel leuk aan? Gewoon met treintje rijden zelf is al heel leuk. En dan met die wandeling, dat is wel heel leuk. Ja. Het populairste arrangement van het Visserijmuseum is het garnalenvis met trekpaarden. Wij van Kijk TV vroegen ons af waarom. Nu voor ons is het vissen echt een recreatieve bezigheid geworden.
vroeger was het natuurlijk heel anders. Het was vooral een armenmanskostje. Want de zee was natuurlijk van iedereen. Dus als je de garnalen eruit haalde, dan had je goed lekker eten. Ik ben Ina Nortier van de paardenmalkerij in Oostburg. En jullie laten hier zien hoe het garnalenvissen met trekpaarden in zijn werk gaat. Hoe zijn jullie er zo toe gekomen om in samenwerking met het Visserijmuseum dit te demonstreren? Ja, dat is gewoon iets wat door de tijd gebeurd is. Wij doen allerlei activiteiten met trekpaarden en zijn eigenlijk ook altijd op zoek van wat kunnen we nog doen voor leuke dingen met trekpaarden. En toen kwam op een gegeven moment een oom van mij tegen, die altijd ging vissen en die trok zelf het net. En die zei van nou, ik heb eigenlijk wel een goed idee als jullie je paarden nou eens voor mij net zetten. En zo zijn we dat gaan doen en dat was eigenlijk hartstikke leuk. En toen zagen we ook gelijk dat er best veel bekijks was, veel interesse als je bezig was. En dan ga je een beetje op zoek van hoe kunnen we dit nu eens aanpakken, want het kost best wel heel veel tijd en ja, je spulletjes, alles roest. Je moet toch je een beetje inspannen met goed materiaal. Dus we waren een beetje op zoek hoe kunnen we dit nu eens in een arrangement doen dat dat ook commercieel aantrekkelijk is, zodat je het kan blijven volhouden. En zo zijn we met het Visserijmuseum in contact gekomen en die heeft het arrangement gemaakt. Ik heb hem al. En hij een mooi garnaal. Ik meenemen. Dat mag. Deze mag je meenemen. Ja, mag je die meenemen? Ja, die mag je meenemen. Maar die moeten we eerst nog koken, hè? Ja, dan gaan we hem koken. Lekker. Deze gaan we koken. Lekker. En dan moet je wel houd hem eens voor je gezicht, dan zal ik hem even foto's van maken. Hoor. Dan moet je er wel 100 van hebben, dan hebben we nog een ander cocktailtje. Komt het ook overeen met hoe het vroeger ging? Ja, ik denk dat dat heel weinig uitmaakt. Ik denk dat ze vroeger wel meer vakmanschap nog hadden, want toen waren ze wel heel erg bezig met hoe kan ik zoveel mogelijk kilo's vangen. En wij zijn natuurlijk meer bezig van op welk moment hebben de gasten zin om naar het strand te komen om te kijken en hoe kunnen we ze dan een mooi plaatje geven. Merk je ook iets van de veranderingen in de visstand? Ja, ik heb het zelf natuurlijk nooit anders meegemaakt dan dit. Als wij een schaaltje hebben wat we met een goede fles wijn 's avonds kunnen nuttigen, zijn we heel blij. Maar soms komen er hier wel oude vissermannen langs die echt praten over dat ze vroeger echt kilo's met garnalen hadden. Dus in die zin is het wel iets minder geworden, denk ik. Weidjerok is na 10 jaar weer op het festivalkaart gezet. Om u alvast nieuwsgierig te maken wat er allemaal te doen was, hebben wij een kort trailer gemaakt. Jaarmarkt in Goede trekt heel veel bezoekers aan en er staan altijd heel veel kraampjes. Zelfs regen houdt hun niet tegen. Het is vandaag jaarmarkt in Goede. Er staan veel kraampjes en er is ook een rommelmarkt. Ondanks de regen zijn er toch veel bezoekers.
Hoe vindt u het vandaag op de jaarmarkt? Nou, ik vond het gezellig druk. Het is jammer van een beetje regen, nu toch zeker. Maar over een half uur is het weer droog en dan heeft het weer een volle pret waarschijnlijk. En heeft u ook al van alles gekocht of bent u er net? Ik heb al een volle tas. En ik ben hier van 7:30 ben er gekomen. Het is nu 11:30, bijna 11:30. Dus ik kan nog een uurtje rondgaan hier het helemaal rond is. En bent u alleen of met meerdere mensen? Ik ben samen met mijn vrouw. We doen allebei samen een ronde markt. We gaan bijna elke ronde markt af in de buurt. Hoe vindt u het op de jaarmarkt? Reuze gezellig. En blij dat het een beetje droog is, want dan komen er weer wat mensen aangelopen. Hè? En wat verkoopt u op de jaarmarkt? Sleutelhangers, zelfgemaakte sleutelhangers. Komt u vaak op de jaarmarkt? Ik kom normaal op bezoek op de jaarmarkt en het is voor het eerst dat ik zelf spulletjes verkoop. En u komt hier zelf uit de buurt? Nee, ik kom uit het midden van het land. Ik ben op vakantie hier. Dus ik denk, ik verdien mijn eigen vakantie even terug. Wat vindt u van de jaarmarkt hier? Ik vind de jaarmarkt heel erg leuk. Ik ben er eventjes overheen gelopen en het is ongelooflijk druk. Het is een klein dorpje, want de straatjes zijn hier heel smal, dus we hadden ook al een beetje moeite zeg maar, om tussen het publiek hier uit te pakken. Maar als je er eenmaal doorheen loopt is het hartstikke gezellig, dus ik vind het een unieke sfeer hier. En wat is uw bijdrage op de jaarmarkt? Mijn bijdrage is dat wij, ik en mijn vrouw althans, wij hopen hier het publiek heerlijke wafels aan te kunnen bieden. En we zorgen in ieder geval voor een lekkere baklucht in de straat, dus we hopen in ieder geval dat dat onze bijdrage is aan deze jaarmarkt. Sfeerverhogend, laten we het zo zeggen. En komt u altijd op de jaarmarkt? Of, Dit is de eerste keer dat wij op deze jaarmarkt staan. We staan wel op meerdere markten en braderieën. Dus wat dat betreft kennen we de streek ondertussen al redelijk. We staan regelmatig in Breskes, we hebben in IJsendijk hebben we gestaan. Dus ja, het trekt ons wel moet ik zeggen. En het publiek is hier altijd erg vriendelijk. En vandaag is het eigenlijk wat dat betreft niet anders. Jammer een beetje van het weer. Maar ja, dat heeft ook weer zijn eigen charme, zeg maar, een beetje regen. Hè? Is paardenmelk gezonder dan koeienmelk? En hoe smaakt het? Kikker TV ging op bezoek bij een paardenmelkerij. Ik ben Pieter Nortier, dus ik zit in de paardenmelkerij. Welkom dus. Jullie hebben de vulletjes gezien? Ja? Dat waren lief, hè? En dat nog maar drie maanden oud. Ik bedoel maar 3 maanden en een half. Eentje van 5 weken. Dus dat is jong. En al die energie die je daar zien groeien hebt, want ze zijn groot, hè? Die worden allemaal even groot geboren, ze zijn 65 kilo. Maar als je ziet hoe snel dat groeit, komt allemaal uit de moedermelk. Dus die vulletjes komen bij de mama en die mama die heeft stuwing. Ik zal niet naar de vrouwen persoonlijk kijken, maar mama's weten dat dus het babytje geboren wordt en er is stuwing door moederliefde. Die stuwing die produceert de melk. Goed, dus we hebben nu een passende lichtverteerbare melk die we rauw kunnen consumeren. Wat doet dat nu? Weerstandverhoging. Dus tot welke categorie behoort dat? De schijf van 5. En een gezonde voeding is altijd positief. Dus paardenmelk is perfecte voeding. Wij maken van de paardenmelk ook een ijsje. Wij maken van de paardenmelk een pannenkoek. Het komt erop neer, het paard heeft dus zijn vulletje nodig. En de lactatie van een paard duurt 6 maanden. Dus een paard geeft na het krijgen van het vulletje 6 maanden melk. De eerste maand is alle melk voor het vulletje. En na een maand beginnen wij met de paardenmelkerij. Maar het vulletje blijft bij de moeder. Dus wij moeten het vulletje scheiden van de moeder om die dag melk te hebben. Na 4 uur hebben we genoeg vraag van
Mag ik ook, Lokkie? Als eraan ruiken doe je niks, maar je mag zelf reactie geven. Koemelk, prima voedingsproduct, erg economisch. Paardenmelk, niet des Hollands, oftewel je kunt er geen euro aan verdienen als je het produceert. Maar het is wel heel gezond. Maar ja, wie interesseert dat? Gelukkig dat jullie hier zijn, dus ik kan mijn verhaal vertellen. Paardenmelk is eigenlijk des werelds. Er staat al 3000 jaar en meer beschreven wat paardenmelk doet. Alexander de Grote, zijn leger, was een paardenleger. Onze jonge vliegende reporters vroegen zich af, hoe kom je eigenlijk in een circus terecht? Daarom gingen ze op onderzoek uit en gingen ze naar een echte circus die momenteel in Kazanbad staat. We zijn vandaag in Kazanbad bij het circus Bellywien. Wij van KikkerTV mochten achter de schermen een bezoekje nemen. Wat gebeurt er allemaal in een circus? Ja, in het circus gebeurt eigenlijk van alles. De dieren verzorgen, spul repareren wat weer kapot is, alles moet opgebouwd worden. De mensen moeten en de dieren moeten weer even proben, maar gaan zeggen we dan. Dat is weer proberen met of ze weer goed lopen, of alles nog in orde is. Alles weer uitproberen dat het goed is. En dan kunnen we pas een show beginnen. Welke leeftijd mag je in het circus bij? Ja, je wordt in het circus eigenlijk geboren, dus de leeftijd maakt in feite niet zoveel uit. Als jij als buitenstaander een goede act hebt, dat je goed kan jongleren of andere dingen goed kan, dan kan je het circus al in. Alleen, ja, je moet natuurlijk wel van je vader en moeder mogen. Zijn jullie al eens eerder naar het circus geweest? Ja. Zijn er niet, hè? Oh wel. Ja. Wel, hè? Hoe vonden jullie het? Ja. Hoe vinden jullie het rondkijken naar al de dieren? Leuk. Hoe vind jij het rondkijken, Sanne? Mooi, hè? Hoe vinden jullie het als ouders om rond het circus te lopen? Ik vind het heel leuk om zo die dieren zo te zien. Zodat ze toch vrij staan hier zo en dan daarna het circus ingaan, maar toch ook overdag zo hier rondlopen. Ja, behalve die, hè? De tijgers. Het is goed dat ze achter de tralies zitten, want die zijn toch wel indrukwekkend, hoor, met die grote kop. Dit was KikkerTV. Bedankt voor het kijken en tot volgende week.